Da-da-da-da, de Formule 1 2018 PlayStation 4 Headline Edition. Ik heb hem even uit het plastic gehaald. Headline Edition dus. Even kijken hoor. Make Headlines. Het officiële spel van de 2018 Formule 1 World Championship. Supermooi. Meer klassieke F1 wagens dan ooit. De meest accurate F1 simulatie. En aan de beneden graphics. En nieuwe 2018 circuit Paul Ricard en Hockenheim. Ja, die zijn dus nieuw ten opzichte van 2017. En er is er ook eentje uit. Maleisië was dat, geloof ik. Die is er dus uitgegaan. Twee nieuwe classic auto's. De 2009 Brawn BGP 001. En de 2003 Williams FV25 Classic. Oh, zo, wacht ze. Zonder kleur. 2009 Williams FV25 Classic Car DLC. En Verstappen, Hamilton en Van Doorn op de voorkant. Vind ik bijzonder. Geen Ferrari-coureur, wel een Ferrari-auto. Een Red Bull. Een Mercedes. Ja. Paul Ricard en Hockenheim. Hockenheim keert dus terug. Nadat hij in 2017 niet bij was, 2016 nog wel. Paul Ricard is nieuw. En we gaan straks dus met een klassieke auto, denk ik. Maar eens even op Paul Ricard rondjes rijden. Ja, dit is gewoon hetzelfde. Eens kijken wat er allemaal bij in zit. Een code? Ja, nu zie je me misschien nog een beetje, maar die vul ik straks natuurlijk gewoon zelf in. Dan kun je hem niet meer gebruiken. Dus je kan er wel je best voor doen om te bekijken wat het is. En een boekje, weet ik veel wat er allemaal bij zit. Wat is dit dan? Oh, dit is een of andere e-sport stuur. Hier heb je de QR-code, doe maar wat je wil. Nou, gaan we zo meteen dus racen met de 2009 Brawn BGP 001, denk ik. Deze witte, wit-groen. Op het nieuwe circuit van Frankrijk op Paul Ricard.
Nielsen. Put the clutch in, hold it there till the start. Clutch out, go, go, go!
welcome then to the podium our top three drivers. What a great effort from them today in a very difficult race. That's it for today's Grand Prix, and from Ant and I, it's goodbye and see you again next time. Go!
And as the adrenaline dies down after another eventful Grand Prix, here come the top three out onto the podium. That's it for today's Grand Prix, and from Ant and I, it's goodbye and see you again next time.